IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Goed beginnen we in Starem, waar een prachtige dag om te zien. De C-klasse zal beginnen. Juster woen de Engelsman de wedstrijd. Wat zal er goed gebeuren? Zoals het is geen ien te betiert onder start. Het is een mooie skinnerline. Op de track en trace zorgt dat de scootjes alle keer bij een oor lezen. Het lijkt erop dat de Ebenheiser als eerste draaien zal. Hield niet meer skippen, kiezen voor de stuurboordslag. Dan komen we bij de eerste Boppenwiense tonnen. De Ebenheiser rond als eerste Boppenwiense tonnen. Dan op het tweede plak komt de Engelsman en de Lietselies rond als derde. Scootje Lonneke zit te leeg in het veld, werd toch de opzitter bij de Boppenwiense tonnen net goed uitvierd worden in. En ze rijdt ze de tonnen. De Lonneke mat een strafroentje maatje. De tijhefte rond als laatst de Boppenwiense tonnen. De rest van de skippen binnen onderwijs naar de gate. De Ebenheiser, de Lietselies en Iert Zwel kiezen voor de stuurboordslag bij de gate. En de Engelsman kiest voor de bakboordkant van de gate. In het kruisrek pikt de Engelsman aan de bakboordzijde een van de startboeien op. Ze verliezen hier terug wat hichte en snelheid. Bij de volgende Boppenwiense tonronding is de Ebenheiser nog altijd op kop. De Lietselies had nou het tweede plakoornaam van de Engelsman die het nou treden stiet. Dan rekken de Breibek de Boppenwiense tonnen. Spietig genoeg een extra roentje voor het scootje van Jeroen Sietsma. De Lietselies vaart op bakboord. Zodra er de Engelsman kruist, stuurt er naar stuurboord. Op hetzelfde stuit draait de Engelsman van stuurboord naar bakboord. De Lietselies krijgt een rode vlaggen van de umpire en draait een extra rondje. Hiertroch verliest de Lietselies het eerste plak. Dan binnen we alweer bij de finish. Op het laatst binnen dus nog wat plakken verschoot. De Engelsman wint de wedstrijd in de C-klasse. En de Ebenheiser komt op plak 2. De Lietselies eindigt als derde. De uitslag van de C-klasse. Op 1 Anne Heerschap, mooi de Engelsman. Op 2 Willem Kramer, mooi Ebenheiser. En op 3 Jochem Tarema, mooi de Lietselies. En achterin vinden we op plak 14 Egbert Mulder, mooi de tijhefte. Op 15 Harry Heidsma, mooi de Alen. En als laatste Dick Werkhemer, mooi Gerrit Inse. In het algemeen klassement staat Anne Heerschap, mooi de Engelsman, nou op nummer 1, mooi 1,8 punten. Willem Kramer van de Ebenheiser en Jochem Tarema, mooi de Lietselies, staan op 2 en 3, maar beide 5 punten. Een peteer mooi de skipper van de Lietselies, Jochem Tarema. Ja, blieft mooi in het derde plakje. Ja, zeker. Ja, nou, Lokweeske, daar mooi ek. Wat een wedstrijd, want er zit behoorlijk wat spanning in bij hem. De eerste trui, dan heb ik het over de Engelsman. En hoe de Ebenheiser en de Lietselies, je zielden aardig bij elkaar in de buurt. Wie is dat zelf, ik zei in de gaten? Ja, klopt. We winnen op een gegeven moment mooi de start kwam. En we lijnen treden. Toen hebben we op een gegeven moment 2 inhellen. Een tiertje op koplijn. En helaas ging het bij de finish kreeg mis.
Ja, want die situatie bij de finish, kerst dat nog waarom helje? Want je hem draaide tegelijk met de Engels van zo ongeveer. En de umpire die joeg je hem de rode vlaggen. Waarom wie dat eigenlijk? Ja, dat weet hij denk beter dan ik, want ik snap het nog steeds net. Maar wij gingen met backboard voor de Engelsman del. En we draaiden. En dat skip dat veegt omheen. En ja, wat er nou gebeurt, dat maak ik even weer omsje. Maar... Ja. En dan zullen we van start in de B-klasse. Het veld gaat direct uit elkaar. Alleen nog de westenwind liet het een strafrondje draaien te matten. Dat is net een fijn begin van die wedstrijd. Het zocht er goed uit voor scootje de jonge Jan. Ze varen mooi op kop. Dan komen we bij de eerste tonne. Met best wat afstand gaat de jonge Jan als eerste om de tonne heen. De Utentus had het ek weer goed onder controle joet en vaart op het tweede plak. En dan komt de skeerkel in de problemen. Ze sturen te strak om de tonne. Ze krijgen een extra strafrondje. Deeltje 2 draait van stuurboord naar bakboord. De eenvoud zit daaronder terug. De eenvoud komt in onervaring met Eeltje 2. Ze blijven hingen aan het helmhout met de opstekker. Dit is een hele vervelende situatie voor beide scootjes. Ze moeten eerst van een oor loskomen voordat ze verder kunnen met de wedstrijd. Wils de eenvoud een extra rondje maakt, looit de jonge Jan nog mooi op kop. Het scootje van Bart Westerhof had een vrije wienbaan en kon mooi vrij de slagen kiezen. Utentus vaart nog hield iets achter de jonge Jan aan. Weer een goede wedstrijd van deze scootjes. De vreunskip vaart op het derde plak en daarachter komt de treidwarpen. De dageraad neemt een liets risico door een opzitter te maaien. Maar deze wordt gelukkig goed uitvierd en ze varen de boei vrij. Het blijft een redelijk restige wedstrijd, maar de jonge Jan nog altijd goed voorop. En dan komen we al bij de finish. De jonge Jan had van het begin al gelijk op kop zield en dit eerste plak net meer afstien. Een mooie overwinning voor Bart Westerhof en de bemanning. De uitslag van de B-klasse op 1 Bart Westerhof, mooi de jonge Jan. Op 2 Luc Elzinga, mooi Utentus. En op 3 Dennis Landman, mooi de Vreunskip. En achterin vinden we op 4 Simon van der Lingen, mooi Galamadammen. Op 15 Gerrit Stienstra, mooi de Eeltje 2. En op 16 Walter van der Vecht, mooi de Lege Woorden. In het algemeen klassement staat Luc Elzinga mooi de Utentus nou op 1, op 2 de jonge Jan en op 3 de treie dwarpen. En we zetten het al met de Lietse A-klasse. Nog altijd een prachtige dag om te zien. De wedstrijdcommissie had ervoor gekozen om er een Olympische baan van te maken. En het startschot. Lietse Famke looit bij de pin. De winnaar van Juster, de Zwannebloem, looit er net heel goed bij. Hier zoggen we het Lietse Famke met haar een mooie start. Cecile, mooi voort. En dan kist op track and trace scootje dat het Abbegeerster scootje de onval inzet op het Lietse Famke. De broekophouder komt dus als eerste bij de eerste tonne uit. Op het tweede plak luidt het Abbegeerster scootje en Lietse Famke komt nu op het derde plak. Er ontstaat al vrij gauw een kopgroep van fjouwe scootjes. De winnaar van Juster, de Zwannebloem, komt erachteraan op het 5e plak. Het Abbegeerster scootje pakt bij de volgende tonne toek de koppositie terug binnen terug te gaan, met terug de broekophouder op het tweede plak komt te lezen.
De rest van het veld vaart redelijk dicht achter elkaar aan. Het Abegeerse scootje en de broekophouder lezen haast nekken on nekken op kop, maar daarachter het Lietse famke en de nijedij. Dan liep het bij de Oendewiense boei dat de tiert zal het leren, maar de opstekker achter het helmhout van de Friesland hing in bloed en er een protest komt. De Zwanneblom beziekt het nog heel tijd om te vallen. Hij maakt een onvalslag richting de dik op het Abegeerse scootje en de broekophouder. Het Abegeerse scootje gaat nog heel tijd onbedriegen op kop en rond als eerste de Boppenwiense tonnen. De Zwanneblom beziekt het heel tijd dichterbij de koprinners te komen. Dan maakt de Zwanneblom het nog heel spannend. Ze zetten een agressieve aanval in op het Lietse famke terug het omheen te sturen. Ze dwingen daarmee dat Lietse famke gijpen mat en mij omheen mat. Dan binnen we bij de finish. Het Abegeerse scootje houdt het goed vol en gaat als eerste over de streek. Daarachter is het echt nog heel spannend, want de Zwanneblom blijft agressief varen en gaat heel krap over stuurboord bij de nije dijdel. Hiermee wordt de Zwanneblom dochs nog twadde. Knap dien. De uitslag van de Lietse A. Op 1 Henk Frankena mooi het Abegeerste scootje. Op 2 Jelle Tolsma mooi de Zwanneblom. En op 3 Harm van der Weijden mooi Nijedij. En achterin vinden we op Sontje Bouke van der Vaart mooi Lietse Been. Op 8 Riemer de Graaf mooi de Doeken van Martena. En als laatste Jochem van der Vaart mooi de Nooit vermaakt. In het algemeen klassement van de Lietse A staat de Zwanneblom bovenaan mooi 2,9 punten. Der deun achter het Abegeerse scootje mooi 3,9 punten. En op het derde plak de Nijedij. En dan de laatste wedstrijd van de dij, de A-klasse. Altijd een hele mooie wedstrijd om te zien. Het startschot en we binnen voort. Makkum had een mooie startboppen in de line en de sterke Jerke onder in de line. En de rest liep het vrij let te reageren. Op wij naar de eerste tonnen is de concentratie helemaal onboord bij de Grietse Obus. Merendeel van het veld is oer bakboord voortgang. De jonge Jasper zakken terug de smargewien wat naar achteren. Dat is geen goede start van de bemanning. Onderwijs naar de eerste tonnen is de umpire altijd aanwezig om overtredingen te bestraffen. Dan komen we bij de eerste tonnen en Eeltje Baas gaat om de eerste tonnen. Daarachter zitten vrouwen Jantje op plak 2 en Grutte Pier op plak 3. Onboord bij de Grietse Obus die als een van de laatste om de eerste tonnen gaat. De deviage rond als laatste de eerste boppenboei. Alle skippen binnen nou onderwijs naar de geiboei. Wat een prachtige beelden hier in Starem. Het is weer een hele mooie dag voor een scootjewedstrijd, Juwet. Dan gaat Eeltje Baas als eerste om de volgende tonnen heen. Wilst de rest van de scootjes er heel krees achterom varen. Zal er nog van positie wisselen worden? Alle skippen kiezen ervoor om bakboord te varen, zoals je hier heel mooi zien kan. De sterke Jerke kiest er hier bewust voor om de slag oer stuurboord verder terug te zetten als de vrouwen Jantje. Deze slag van de sterke Jerke pakt goed uit en ze gaan voorbij onder de vrouwen Jantje en nemen het tweede plak oer. En de Grietse Obus neemt het laatste plak in, wilst we naar de volgende tonnen gaan. Dan komt de Grutte Geert van Wietse Heerskop klem te zitten tussen de Grutte Pier en de Strietber. De Grutte Geert draait voort uit de smargewin, maar komt al vrij gauw de oerbakboordvarende deviatie in en draait te let en krijgt van de umpire een penalty.
De Eeltjebaas, de Sterke Jerke en vrouwen Jantje blijven de hele wedstrijd op kop en komen al haast bij de finish on. En dan komt Eeltjebaas als eerste oer de finish. Ze hebben een prachtig mooi wedstrijd en een verzinnen eerste plak. De uitslag van de Grutte A-klasse. Op 1 Klaas Cuperus mooi Eeltjebaas. Op 2 Pieter Jilles Tjulker mooi de Sterke Jerke. En op 3 Jilles Banstra mooi vrouwen Jantje. En achterin vinden we op plak 14 Gerrit Huisman mooi uit de strijd. Op 15 Wietse Heerschop mooi de Grutte Geert. En op 16 Jimte Koopmans mooi de Deviatie. Het algemeen klassement van de Grutte A. Op 1 Pieter Jilles Tjulker mooi de Sterke Jerke. Op 2 Klaas Cuperus mooi Eeltjebaas. En op 3 Gele Tadema het Dwarp Jestemar mooi 6 punten. En ik de noemen fjouwer het 6 punten. Dat is Jilles Banstra mooi vrouwen Jantje. IFKS TV waard mooi mogelijk maken terug hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.